De squalm van Oud-Woord, Driezem en Brandgem moeten in 2015 definitief de dwarren sluiten. Dat had het oerkoepelende bestuur besletten. Er zitten te min bijen op de squalm om terug te gaan. Benammen in Brandgem binnen ze botskrokken van het bericht, zo zei het Dwarpsbelang. De gemeente Ljouwert helpt deze week de beweegbare buspjellen in het Ruterskwartier voort. Ze worden vervangen door camera's. Het werkt worden 2 weken. De afgelopen jaren hadden er een soort ongelukken mee west. Vooral automobilisten die tochten nog even achter de bus onrieden te kennen, botsten op de pjellen. De gladde stenen in het centrum van het Jereveen worden van Utah stroefmakken. Er wie een tal ongemakken bad, mensen glieden uit oer de stenen. De gemeente straalt nou de stritten in het centrum om dit probleem op te lossen. Dat zal in fases barren. Oer een week of 6 moet het klaar wezen. De basketballers van Ares hebben juist er in eigen huis verlen van Den Bosch met 80-88. Daardoor is het seizoen oer voor de Ljouters. Den Bosch gaat terug naar de hele finales van de play-offs. Tom Simpson bleef takom seizoen de coach van Ares en sporthal het Kjellediekje wordt voor het nieuwe seizoen bot opknapt. Joen en vannacht is het wisselend bewolkt, maar het bleef droog, er is kans op mist en de temperatuur zakt naar 8 tot 9 graden. De wind komt uit het noord-noordesten en is zwak ondmatig. Morgen aardig wat zinnen en 19 graden, de wind is dan zwak ondmatig uit het noord-noordesten.